Meesten, oh ja, hartstikke bedankt voor het zien naar de Frieske vlogger. Want ik zou je vertellen, het is de eerste keer dat ik zin gekregen heb van YouTube. De eerste, allereerste. Yes! Oh, het is misschien net volle, maar genoeg om me gaande te houden. Geweldig. Verdikke wat jij nou. Oh, heren. Zoek het nog goed. Staat het op mijn oor? Staat het op mijn oor? Ja, Eduard, ik sta die hoor. Waar ben je onderwijs net aan? Nergens in, ik strung gewoon aan. Maar jongens. Ik heb geen idee wat Nee. jongens doen. Wat doe je ook? Ik sta heterostaat. In principe doe ik hetzelfde. Van welke omroep doe je dat? De Frieske vloggen. Zijn staat ik uit? Op Ja, internet. op YouTube. En daar is een stukje filmpjes op. Ja, Ja. dat klopt inderdaad. En daar kom ik nou ook op. Ja. Ja, maar geweldig. Geweldig. Nou, weet maar nu zien, waar gaan we heen? Jongen, doe je er? Ik weet niet, jongen. Je vindt me net zo leuk nog. Nee, we hadden een hekel aan camera's, hè? Want normaal komen er flitsen aan. En, ja. Dus als de camera voor zijn neus had, dan zit er altijd de andere kant op. Ik wil net maar die handen bij, hè? Je hebt ook wel iets mondje uit, hè? Ja. De meeste verschillen zeggen dat wel eens op. Dan tegen ze van die hoendenkop, jongen, dat is een beer van een vent, wist je wel. En dan komen ze me in het echt zien, dan ben ik ook maar een lilliputter. Geweldig. Ja, maar waarom zit je in het karken? Nou, wat juist? Ja, ik zou invoeren. Invoer. Ja. Nou, op invoer rijden het zo. Ja, het kan wel, maar dan moet ze de stoeprand alleen omheen doen, weet je wel. Dus, maar de ene voor, de stoeprand zei ik binnen dat ik maar dit stampje daarop steunde. Ja, Maar, dat zit er voor jou net wat. Zo is de staat voor mij alleen nog wel net op passen. Dat is die voordeel, ik zit nog een kark en ook ik zit in de staat. Ja. Ooit moest ik rennen. Voor nou alleen maar een knopje in te drukken en ik kom. Vossenparkwijk, 4W. Jongen, in een auto? Naar je auto, jongen. Ja, jongen. Mooi wijntje, hè? Ja, hè? In de Westerijn hellen, bij Jan Indiaan. Wij hellen. Nee, die hebben ons wat, ja. Het best. Oh, maar is er net zijn hoest in, jong? Oh, sorry. Vossenparkwijk. Hey. VB, toch. 8913. Ga smoke op die ding, blazen. Oh shit! Zo doen we dat. Ben je rapper? Ja man, ik ben rap man, ik ben Luigi. Niks op de trap en niks aan de rap. Ik kom daar dan nog echt, Ja, nee, zeker man. Nou, ze hebben heel vaak evangelisten natuurlijk. Die proberen het hegere sferen bij te brengen. Daar ben je net vatbaar voor? Daar ben ik net vatbaar voor. Nee? Hier ermee voort, maar de rommelzetel het maar net. Ja, daar hou je wel een punt. Ja, maar dat doet de Satan dan. Ja, ik zei dat is altijd mooi mee. En, het goed komt van God en het kwere dat doet al hier de Satan. Maar Zo stonk er net in. nee, dat bij mij net op. Ik wil nou staan gewoon op de hoed. Anders zie ik dat net die, maar ik ben passie. Dus dat mij wel, want anders dan met een broekje staan gewoon weer. Nou. Nou prima, dan wens ik je nog een heel fijne dag. Nou, ik dacht ik. Ja. Leuk om even met je te praten. Ja, toch, dat ja. bleef je op die reis gezegd. Dan bleef die eens bij je staan, dan bleef die eens bij je staan. Nou, gezellig toch? Ja, zei dat. Ja, zeker. Zei daar is samen om. Daarom. Hey, hoi. Succes, hè? Geweldig. Goed zo! Toen kwam ik en ik zou zeggen, abonneer je hem op Eduard zijn kanaal, de Frieske vlogger. Geweldig! Geweldig.